van de elektraaccuratie die van opbrengen. Momenteel is het vuur op bij de militair. Momenteel is het elkaar niet goed. Komt op vandaag en we gaan weer de regering. Hans uit de beker is weg. Ik heb nog nooit geen knabbels in mijn wallen, en ik had echt gewoon dikker en dunner. En hiervoor bestaat een meneer die volgens mij erg handig moet zijn. Want er staan hier prachtige stallen. En het is volgens mij allemaal handgemaakt, klopt dat? Ja, dat klopt zeker. Hoeveel uur werkt u aan zo'n stal ongeveer? Tussen de 15 en 20 uur. Tussen de 15 en de 20 uur. Dat vind ik toch eigenlijk in verhouding heel weinig voor hetgeen wat er staat. Maar heeft u daar machines voor? Of, Zelfs met de hand gemaakt. dat wordt allemaal met de hand gemaakt. En waar komt u vandaan? Posterholt. Sorry? Posterholt. Posterholt. En waar ligt dat? De buurt van Roermond. 10 kilometer ten zuiden van Roermond. Ah, oké. Het is heel mooi. Ik vind het echt kunstig gedaan. Had ik een vraag? Nee, ik dacht het niet. Mag ik u danken voor de medewerking? Niks te danken, graag gedaan. Ja, we zijn van Roofvogelvereniging Stepaarden. Wij zijn vandaag hier om eigenlijk toch voor de mensen te laten zien, educatief inlichtingen te geven over hoe omgaan met roofvogels. Te laten zien dat het toch niet een alledaagse hobby is, die heel veel inzet vraagt en heel veel toepassingen. Het is inderdaad een heel aparte hobby. En waar komen jullie vandaan? Wij zijn van Zoetendaal. Van Zoetendaal. Ah, oké. Ja, ja. Dat is Bels. Ja. Oké. Zover ga ik nog wel. Ik kom zelf uit Haarlem, maar Zoetendaal ken ik dus. Ja, hè? ja, ja. Maar jullie, hoeveel roofvogels zijn daar ongeveer? Ik denk dat we momenteel ongeveer een 25 roofvogels bij hebben die van de leden zijn. Dus wij zijn allemaal verschillende leden die hun eigen roofvogels meebrengen die ze aan huis hebben. Oké. En die komen ver uit elkaar? Wonen die ver uit elkaar? Ik mag toch wel zeggen dat ze eigenlijk een stuk bestrijken van 1/3 van Belgisch Limburg. Zo. Dus van Exel afkomstig tot toch wel Riemst, Zoetendaal, Hasselt, Kortesen. Al die kanten zijn er toch wel mensen van bij. Ah, oké. Mag ik u vriendelijk bedanken? Dank u wel. Geen dank.
de Brommers zou wel even apart. Schotje. Even wachten hoor. Ja. Ja. Ja, dit is een Batavus AS50. Ja. Dus uit de 70er jaren. Ja. Ja, en hier hebben we de Hercules PL220. Ja. Die is ook van de 60er jaren, 1962. Ja. DKW'tje Hummel Super. Ja. Ja, en die is uit 1960. Die is met kenteken en alles. Dus, Zo. Dus die kan zo wegrijden. Ja. Hier hebben we nog een oudje uit de 50er jaren. Dat is een Simpson SR2. Ja. Ja. En dan hebben we de oudste daar, die is 1956. Dat is de Victoria Vicky 4. En verzamelt u ze of zijn het Brommers waar u zelf op hebt gereden? Nou, het is eigenlijk een verzameling van mij. Het is een uit de hand gelopen hobby. Ik heb er 80 thuis staan nog. Dus, 80 nog? Ja. Zo hé. Ik moet van mijn vrouw opruimen. Dus. En heb je deze maar in de aanbieding gedaan? Dan heb ik deze maar meegenomen, ja. U komt hier van Limburg? Ik kom uit OJ en Laak, ja. Ah, oké. Mag ik u vriendelijk bedanken? Ja, hartstikke dank. Vind ik leuk om te weten waar u vandaan komt. Nou, ik heet Hans Kams en ik woon in Helden. En in onze vrije tijd, en die hebben we veel, bezoeken we boerenmarkt. Heel leuk. En u gaat een lied voor ons spelen. Wat voor lied wordt dat? Die schöne Burgerin. Oké, ik ben benieuwd. Ja, ik ook. Als hij er maar uitkomt. Even stemmen. Is dit een vak, dit is een uitstervend vak neem ik aan? Hoe lang doet u dit werk? Ik zal er nu ongeveer 25, tussen de 25 en de 30 jaar mee bezig zijn. Tussen de 25 en de 30 jaar. Met veel plezier, anders kan je dit werk volgens mij niet doen. En als ik dan tijd heb. Ja, het is natuurlijk een... Het is maar een hobby, ik doe dat maar een maand of 6 op jaar. De rest zet ik de kasten in neer. Ah, oké. En waar komt u vandaan? Waar woont u? In Kessel tegen Lier. Ah, oké. Mag ik u vriendelijk bedanken? Graag gedaan. Ik vind het een mooi stukje werk. Dank u wel. Van de Bruin uit Apelden en 45 van de Beug uit Kessel. De jury kan weer aan de slag. Niels fluit nu het vloermaat het commando dadel doen. Dat wil zeggen, kom hier. Daar hebben we het even nodig dat ze moest op gaan ze. Pip die snapt het nu even niet, maar dan komen ze weer. De honden weten de schapen altijd overal weer uit te halen. Met name op de Bronsemarij, grote uitgestrekte gebieden. Daar stuurt Niels de hond gewoon uit, linksom of rechtsom. En dan gaat hij gewoon alles halen wat hij maar kan zien. Ja, ja. U bent de eigenaar van de auto? Ja. Mooie auto.
U hebt hem al 35 jaar, zit Ja. u, hè? Ik heb hem nu, ja, 35 jaar, ja. Heb ik hem een beetje gerestaureerd en de lak gemaakt en zo, dus lukt wel. Hij ziet er helemaal perfect uit. Dank u, dank u. Ja. Mag ik u bedanken? Voor meneer Paul Jurissen. Ja, ik lees het daar zo. En u komt uit Limburg vandaan. Ja, toch. En u doet een demonstratie met een machine die, hoe oud is die? 1920. 1920. Dus u bent er niet bij begonnen? Ik ben er zelf niet mee begonnen. Nee. De melk gaat aan de bovenkant erin, neem ik aan? Je kan gewoon de boer melken. Ja. Zoals het gemolken is. Want hij moet een beetje op lichaamstemperatuur zijn. Vanwege het beste kunnen ontromen. Is dat helemaal koud, dan ontromen ze bijna niet. Dus liefst zo vroeg mogelijk ontromen, na het melken direct ontromen. Nou, het is allemaal handwerk. Je moet, vroeger door vrouwen gedaan, ja ik doe het nog zelf. Ja, doen de vrouwen niet meer? Vrouwen laten je in de steek hier. Nee, dat moet ook gewoon niet meer. Hier, via die trechtertje gaat dat met die trommel in. En door de snelheid van de trommel worden die zware delen naar buiten geslingerd. Ja. Het wordt gecentrifugeerd als het ware. Het wordt gecentrifugeerd. Ja. Ze heet die ook eigenlijk. Ja, ja. En dan heb je hier de room. Is helemaal dik en geel. Ja, ja. En dit is een magere melk. Ja. Die room, die deden ze dus iedere dag bij elkaar houden. 5, 6 dagen. Na die 5, 6 dagen gingen ze naar de boterkannen. En dan gingen ze boter maken. En dan krijg je botermelk en boter. En met die boter gingen ze dan de markt op. En een split, alsjeblieft dames en heren.